15 coupletten van Wilhelmus geleerd. Nou, in het begin kon je ze leren voor een bonuspunt op de repetitie. En ja, dat vond ik wel handig, want ik ben nou niet het beste in geschiedenis, zeg maar. En daarna mocht je het zelf op vrijwillige basis mocht je daar een toets over krijgen. Nou ja, ik kon er al 10 nog, geloof ik. En ja, toen vond ik het ook gewoon leuk om het verder af te maken. Ja, het Wilhelmus is natuurlijk een tijdgebonden lied, wordt eraan gezegd. En we leven in een hele diverse, inclusieve, samenleving. Ja, kan er eigenlijk nog wel zo'n lied wat zo sterk gestempeld wordt door het christelijk geloof? Als je niet weet waar je vandaan komt, dan weet je niet waar je naartoe gaat. De geschiedenis wordt wel gestempeld, deels, en zeker op cruciale momenten, door het christelijk geloof. Leerlingen dat ook gewoon mee mogen nemen als een stukje christelijk erfenis van ons volk. En niet denken dat we altijd al geweest zijn zoals we nu zijn, met een seculiere, waardevrije samenleving. Want er zijn gewoon dingen die het waard zijn om door te geven. Het is leuk om te zeggen, ik ken alle 15 coupletten van Wilhelmus. Een beetje een teken vind ik van vaderlands getrouwheid, laat maar zeggen. Ze waren bijna allemaal wel makkelijk te leren. Even een test, hè? Het vierde couplet, hoe begint dat? Lijf en goed altijd samen. Het hele idee gewoon. Dat jij als een van de weinige mensen alle 15 coupletten kent. Jullie kennen hem? Nee. Wat? Oh, kent u hem dan? Ja. Ja. Het is een volkslied wat duidelijk christelijke notities heeft. En heel veel andere volksliederen is vooral het slaan op de borst van kijk ons eens hoe geweldig we zijn.